We zien er. We zien er. Goeie Hallo, hallo. avond mensen, hoe gaat het met toch? Ja, waarschijnlijk goed, maar het is een beetje gek, Paul, want Gaat goed. zure migproten, maar ik zit niet bij dich. Dat zit niet bij mij. Nee, waar zit ik dan? Hoe is het dan, Niels? Ik zit namelijk in de andere kamer. Hey! Het is heel goed dat ik uurtjes heb, want ik kan zo helemaal niet hier zonder uurtjes. Want ik zit zelfs in een heel ander huis, of nee, Niels? Ja, dat klopt, ja. Ik zit in een ander huis. We hebben alle kabels gelachen en als ze op Instagram gaat kijken, dan kent ze dat ook zien. Dus ja, we doen het maar even te want we mogen maar met veer in de hoeskamer zitten. Hé Niels, heb je ook glühwein of? Hebben we dat alleen? Ik heb hier... Dat hebben we weer. Haha, dat hebben we alleen, jongens. We schakelen natuurlijk naar de andere camera. We hebben ook glühwein. Dus, Oh, lekker jongens. Man, dank je. Hey, jongens, proost hè. Proost jongens. Proost in de lucht. Proost. Cheers, ja, ik heb hem net ergens Ik af. kan het echt niet zien, maar... Hey mensen, welkom bij de livestream concert, maar ook tegelijkertijd de release van ons nieuwe plaat en ons nieuwe videoclip. Het is de eerste cover ooit, maar het is wel een nieuw kerstliedje. En we gaan hem dadelijk live tentoonstellen voor het eerst doen. Hè. Maar we gaan ook een paar live liedjes spelen. Dus dadelijk kunnen we eraan. En volgens mij kunnen ze dadelijk ook nog een paar kwantenhippe zuk winnen. Dus blijf hangen en blijf kijken. We beginnen met een kerstnummer van vorig jaar. Lucas, we hebben hem toen samengeschreven met de zomer. En dat is ook wel toepasselijk op de tekst. Lot het sneeuwen gewoon. Het zonlicht smelt mijn ijs. Het vlag aan mijn box en mijn zwijt is een golfslagbad. Het is overvol, geen plaats op de terras en de webs, die zucht maar door. Het wordt tijd dat het waait, dat de winterwind weer wind en het verstijgt. Je hoort het zingen goed, toeveel warme melk met kuksjes. Van deze cocktail naar palm, buurt en dennenboom. Ja, de haard verwarmt, warmer als de zonkin binnen mirage van winterland. Oh ja! Het weer tijd dat het waait, dat de winterwind weer wind en het verstijgt. Je hoort het sneeuwen goed. Ik wil lampjes, ik wil binnen gaan. Een deken en wat gaan. De warmte van ons tweeën gaan. Je hoort het sneeuwen. Loving op voeten, ja dat tintel in mijn hand nog 2 keer sneeuw kroepen. Ja dan zing ik dat ik verlang op het alweer. De muur van de regen, ja het ezel weer bevriest me. In mijn herfje nergens meer tegen, ja de televisie deed ons in ons gegeven. Zoveel moeite in de winter. Het dag. Oh, ja, ja.
sneeuwen, laat het sneeuwen, laat het sneeuwen, go. Woe! Yes. Ja, jongens. We moeten onszelf applaus geven, dat moeten we niet vergeten. Hè? Applaus moeten we zelf geven, volgens mij. Ja. Applaus voor de andere kamer. Het is een soort van battle eigenlijk, hè, dat we gaan strijden wie de beste nou speelt. Hey. Absoluut. Hey Niels, daar had ik nog een compilatie van de highlights van dit jaar. Of heb je het net niet, Nee, niet dat afgekregen? heb ik net niet afgekregen, want er waren te veel materiaal om eigenlijk te tentoonstellen. Het was maar gekozen om niks te doen. Ja, slim. Ja, we kunnen wel even kort doornemen, even snel, want we hebben niet zo lang om de optredens even te benoemen. Wat hebben we gehad, Paul? Niet te lang, niet te lang. Ik kan me één optreden herinneren. Dat was Boet, hè? Op de Maasboulevard. Dat was gaaf. Ja, was klopt, te gek. Waarvoor Venlo fietsbaarheid inderdaad. En nog één ander, maar dat ben ik even vergeten. Wat was het ook weer? Limburgs landschap. Limburgs landschap. Ja, het had een fantastische prijs gewonnen. Toevallig wel, want misschien gaan we wel dadelijk een liedje ervan spelen. Oeh, dat zou wel tof zien natuurlijk. Maar dat was heel gaaf. Het waren wel 2 highlights, maar het waren wel maar 2 highlights. Wat we wel druk mee bezig zijn geweest in het afgelopen jaar is nieuwe muziek maken, zodat het volgend jaar wie te veel ook kant op kan komen. Verwacht in januari een nieuw liedje. En verwacht ook een verdere verloop van het jaar een nieuw liedje. Het liedje wat in januari gaat uitkomen, ik mag het niet zeggen, maar ik zeg het toch, wordt de teamsong van de nieuwe Gouden Tijger. Is het er ook geweest, Lucas? Ja? Erg gezellig. Vet. Ja, Cool. zeker. Nice. Ja. Ja. En dan met dat liedje wordt het En nog vetter. nog vetter, nog mooier. Tof. We gaan wel ook een nieuw liedje nou spelen voor. Dat liedje is samengeschreven met Ilka Kolke. Die is er vanochtend niet bij. Maar we gaan hem al spelen. En het liedje heet De Dag. Eerste keer. En laat ons weten wat je ervan vindt in de reacties. Vul weer de onrust in mijn lief. Dat niks verandert en alles blijft. Vul die tronen op die wangen. Vul maar als ze leest. Alles wat ze liet vallen is precies wie je moet zien. Iets komt dit aan. Iets komt dit aan. Iets komt dit aan. Klein steeg weer aan. Net de straat zitten die schoen. Als me nog belooft dit nooit meer te doen. Vul die tronen op die wangen. Vul maar als ze ligt. Alles wat ze liet vallen is precies wie je moet zien. Vul die tronen op die wangen. Vul maar als ze ligt. Alles wat ze liet vallen is precies wie je moet zien. Iets komt dit aan. Iets komt dit aan. Iets komt dit aan.
Oeit komt de dag. Oeit komt de dag. Oeit komt de dag. Het was voor het eerst live. Het eerst niet in de maak eigenlijk. Een van de nieuwe liedjes, hè Niels? Ja, klopt inderdaad. Kunst zich misschien vanuit die andere ruimte iets meer vertellen over de nieuwe liedjes en wie dat veeldig vult en welke kant dat we uitgaan. Ja, ik denk... we gewoon een andere kant op, wat vernieuwender, misschien wat elektronischer. Het nieuwe nummer in januari dat dus uit gaat komen, dat zal misschien net iets too much zien, maar... Ja, hey. Wat hadden de mensen over? Ja, dat er de mensen even inderdaad. Ja. Maar ja, wat kan ik er meer over vertellen eigenlijk? We hebben al een paar nieuwe. Toevallig voor Let's hebben we geoefend. Maandag. Er zit ook een beetje een teaser van op Instagram. Ik had opgenomen met de koerkus. En voor de rest, Lot verrassen. Zo zeggen. Cool. Ja. Leuk. Ik ben benieuwd. En wanneer is het af? Wanneer kan je het doen? Wanneer kun je het zien? Wanneer kun je het huren? Zo snel mogelijk, denk ik. Oké, spannend. Hey Niels, volgens mij hebben we nog een actie voor de mensen die er nog wat warmer bij willen zitten. Hè? Ja, klopt inderdaad. Ja. Actie hebben we. Actie. Actie! Hit ze aan. Moeilijk. En wat zien het? Handwermers. Handwermers. Ja, handwermers We gaan eens even kijken dan nog. Af en toe is het gevoel dat ze even leeg is. Dat ze het even... Gewoon, hij is zonnuur, de steeds op en de besmuug, die is naar bed, de besmuug. Overdag met werken, besmuug. Maar nu... heb ik dit. Dat is toch ook iets in de vuut. Want neem eens aan kan tippen. Pak dan voor kerstmis de zak. Van kwam te hippen. Haha, zeker. Ja, en er kwam dan in beeld dat er dus een website is van ons met linkje en een winkel. En Bram, we hebben nieuws. Jullie horen mij misschien niet. Jawel. Maar er is 25% korting op alles voor de Wat? 25 Zo, Bram. korting? Zo. Is het Black Thursday? Dan gaan we goed verlies rijden, jongens. Maar is goed, leuk. Ja, dus- Tot de kerst, Bram, of hoe? Tot en met 1 januari. Tot weer langer en langer. Tot en met 1 januari. We beginnen het niet heel goed. Met die heerlijke warme zuk. Er zit zo warm bij zo in deze kelt. Hoe kunnen de mensen winnen, Niels? Hoe kunnen ze winnen? Ze kunnen winnen door een reactie achter te laten in de livestream. En te vertellen waarom G. Ja, we weten allemaal, we moeten allemaal meer gaan betalen voor het gaas. Ik ook. Ik heb ook mijn standje 15 aanstaan. En ik heb het ik kreeg dubbel glaas, eindelijk. Ijskoud. We hebben allemaal de kersttrui aan. En het gaat ons nog harder raken allemaal. Dus ja, waarom heeft nou die zuk nodig? Dus doordat wij een reactie. En dan degene waar je van denken van, ja, dit is echt nodig. Die gewoon een paar Zeker. Dat komt helemaal meteen nog toe. Hey, we werken toen op het hoogtepunt dat de nieuwe clip de videoclip met de nieuwe song als nieuwe kerstnummer wordt gelanceerd. Dat doen we dadelijk zo meteen live vanuit 2 verschillende ruimtes. Ik moet het nog maar zeggen, we zitten in 2 verschillende huiskamers. Er is een hele lange drood gelegd tussen ons in. En dus we kunnen elkaar wel huren, maar we kunnen elkaar niet zien. We zijn naar de overkant. Ja. Dat ziet je nou niet, hè? Maar volgens mij, als Bram op het raam gaat hangen en gaat schreeuwen. En Zal ik dat dan ook doen? ja, dat is wel leuk eigenlijk. Hallo? Hallo? Welke raam? Ja, Robert. Hey, we gaan nog een liedje voor spelen. Het liedje waar we het net over hadden. Het liedje wat we tijdens Kijk niet. het tweede optreden dit jaar op het Limburgs landschap hebben ze gezongen, gebracht. We hebben ermee de prijs het Ode aan het Limburgs landschap gewonnen. En het liedje heet Het Zwarte Water. Kijk wie het bloeit. Kijk wie het groeit. Wie die leven door begint.
Kijk wie ik ren, wie mij zuid, wie het leven de natuur doorkruist. Neven het zwarte water, geitend die mij nog later. Ieder seizoen zijn eigen vol. Huur wie het ruikt, wie het ruikt. Vul wie de kel, dicht bakken. Kijk wie ik ga, wie mij zuid, wie de natuur het leven doorkruist. Neven het zwarte water, mijn later, in ieder seizoen zijn eigen beroep. Neven het zwarte water, geitend die mij nog later. Ieder seizoen zijn eigen vol. Applaus voor de andere kamer. Een applaus voor de andere kamer ook. Ja. Hebben we al immers zijn er al mensen te reageren voor die mooie Ik zak? heb niet gekeken. Oh ja, ik zie het inderdaad, joh. Best veel. Dat is mooi. Als je ze niet wint, weet dan dat Bram net een korting heeft weggegeven voor 50% voor de rest van het jaar en de eerste dag van het volgende jaar. Bart Bosses het hele kleine vuit voor een man. Maar die kunnen wel verhipt te koud weer in de winter. Nou, kijk, het wordt ook nog goed beargumenteerd. Ook nog, kijk aan. Ook Emus, die dinsdag 21 december geopereerd gaat weer. Hè. Oh. Maar die het echt super vet zou vinden als hij het lekker warm zou hebben door de operatie. Maar wat moest je nou ook doen voor die zukpol? Wat moest ze doen voor die zuk? Beargumenteren waarom dat ze die zekko's hebben of zo, toch? Ja, ik weet het niet, ik zei het. Ja, ik zei het. Ik zei het. Ja. Ja, Dus, dat is, Goeie ja, argumenten moet ik zeggen. Dat is hele goede argumenten. We gaan dadelijk een winnaarroute kiezen. Dat doen we misschien wel even Thies. De presentatie van ons nieuwe liedje en ons nieuwe clip. Is er iemand die er nog wat over wil zeggen? nee, maar ik wel. Want ik wil eigenlijk nog wel nummertjes spelen. En dan is kunnen mensen nog nadenken over wie ze de zuk kunnen winnen. Oké. Ja, welk nummer wilt G huren? Misschien de kiekers, misschien in de andere kamer. Want ja, we kunnen wel zeggen wat we willen, maar misschien denkt de andere kamer er anders over. Of de mensen toe, dat kan ook. Nou, laten we eens kijken wat reacties geven dan. Pak ik wel even de gitaar erbij. Kent zich nog Gries van de Vurgen livestream? Nou, we gaan voor een classic. En een classic. Dus dat is een oudere. Of een van de betere. Of een van de mooiere. Ja, ligt eraan. Ik denk bijvoorbeeld aan de Prins of zo. Ja. Ja, dat is een mooie. Misschien moest ook even stemmen, want ik huur het Ja, nu. huren ook. Nou, dan kijk nog even of er andere reacties binnenkomen of de prins goed is. Ik denk het wel. Dat zal wel dat is een leedje weer, want we hebben nou een korte livestream. En ja, we spelen nog de Prins. Ik zal even kijken, er zal niemand anders zien die iets anders ziet. Iedereen het er mee eens? En, ja, zeker mooi. Toch een democratie, hè? Mooi, dat is te gek. Ook met de lijst. En ja, we spelen nog een nummerke en dan gaan we dus al bijna afsluiten. En dan presenteren we ons ja, kerstsingle. Met videoclip. De gekke videoclip. Als snel duizelig gebeurt en de kiek zit toevallig op een keigoed beeldscherm, dan wees gewaarschuwd. Maar dat is wel dadelijk. Ja. Ja. Wat goed. Daar gaan we. In het duister van de nacht nog de zon laten schijnen. Alle zeggen, ga snieën, voor die zon door verdwijnen, ja. Ja, ja, ja.
allemaal en dansen lachen door die zaal. Het enigste waar ik nog weet is waar op de foto staat. Als er staat nog hij. Oh ja ja. Ja ja ja. Mijn flessen drank, gastrofen en de dingen die we deden. Vocht van krattenbeer met als juwelen. Flessen gold als juwelen. Zingen we ja la ja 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 la la. Zingen we ja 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 la la. Het wordt te laat, oh laat joh. Veel te laat, we weer zaad, joh zaad joh. Veel te zaad. Zijn we dan alles net 2 keer zo groot. De gitaar vol spetters bloot en een hoofd is opgegeten. Wat kan het geven? Ja, ja. Mijn flessen drank, gastrofeeën en de dingen die we deden. Vocht van krattenbeer met als juwelen. Flessen gold als juwelen. Zingen we ja, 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 la, la. Zingen we ja, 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 la, la. Het duurt te laat, ja, laat, ja, veel te laat. We weer eens aan, ja, zaad, ja, veel te zaad. De recepten zwijgt, de ruikt nog zwijt en gans gewijd. Betaald te vliegen door de log en aan. Nog enkele teerke. Het laatste glasje. Hoppa. Ja, ja, ja. Mijn flessen drank, gastrofeeën en de dingen die we deden. Een vocht van krattenbeer met als juwelen. Flessen gold als juwelen. Zingen we ja, la, ja, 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 la, la. Zingen we ja, la, ja, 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 la, la. Het wordt te laat, joh, veel te laat. En we weer een zaad, joh, veel te zaad. Zingen we ja, la, la. Met z'n toes mij zingen. Johan. Ik groei erop, ik groei erop. Het wordt te laat, joh, veel te laat. En we weer een zaad, joh, veel te zaad. Yes! De buren. De buren! Zeg morgen maar sorry tegen de buren. Het komt vast wel allemaal goed. Hé, dat was hem. De livestream onder de kerstboom. Maar nou, Het Paul. moment waar je allemaal op heb gewacht. Het grote moment is aangebroken. Toen is Niels het videoclip geschoten. En niet helemaal alleen. Dit is Quanthippen met Anke. Hoor eens Anke, we zijn Anke niet. Ja, die moesten dadelijk in de clip zien. Oh, ja. Met onze nieuwe kerstsingle. En de nieuwe kerstsingle heet, Paul. 2000 kilometer. Ja, en wanneer hebben mensen die ook nog meer kunnen huren eigenlijk? Want we hebben hem eigenlijk wel een keertje aan de Minslot huren. We hebben hem denk ik 3 jaar geleden of zo gespeeld. Die is het Kerstmis in Venlo presentatie van de cd, de plaat in Grenswerk. Toen hebben we hem ook gespeeld. Dus voor de echte kenners, ik denk dat er misschien een paar zien. Dus geef maar even een duimpje in de reacties, dan weten we het. Die kennen hem misschien nog wel. Ja, zeker inderdaad. Ja. En we hebben ook nog een andere gast op de plaats staan. Die huurt ze niet per se met de stem, Dat is waar. maar die huurt ze nog met iets anders. Iets heel dieps. Zo Davis. Ja. Die heeft meegespeeld met, op de trombone. Bastrombone? Ja, bastrombone. Het is een goede vriend van ons. Die eigenlijk echt goed kan toeteren. Dus die huurt ze Professioneel ook inderdaad, muzikant. Ja. En we hebben natuurlijk ook het koer van geleefde mensen gevolgd. Die huurt ze ook op het int. Zeker. Zeker. Ja, daar zien we eigenlijk op het eind gekomen van deze livestream. Ja, Dankjewel voor het Ja. kijken. nee, nog niet. Moet ik er nog weggeven. Gewoon weer achteraf, gewoon weer nog wel even een berichtje plaatsen. En dan gewoon weer even kijken wie er gewonnen heeft. Nog even een rondje maken natuurlijk, want het is bijna 2022. De vooruitzichten Slecht.
Dank u wel. Voor Luc ging het slecht. Ja, we gewoon wat muziek proberen te maken. Ik denk dat dat een van de leukste dingen gaan zien van volgend jaar. We gaan lekker nieuwe muziek maken. We gaan een EP opnemen. En die komt volgend jaar uit. Hoppen. Hopen. Nee, Goed. komt goed. Ja. Ja. Dan gooi je af. Zet hem in, Niels. Dames en heren, dit is de nieuwe clip. 2000 kilometer. Hey.